We zijn een stuk naar beneden gelopen en als je zo rustig rondwandelt, dan kun je bijna niet realiseren dat er vroeger heel veel bedrijvigheid was. Hè? Hier werd veel klei gewonnen. Ja, dat klopt. We staan hier op het Rijnterras. En dat Rijnterras dat bestaat uit verschillende lagen. Met grind, met zand en met klei. En ja, eigenlijk net als bij een lasagne, allemaal die lagen. En ze wilden zeggen alleen de lasagnebladen. Ja. Dus de saus die wilden ze niet Moest hebben. weg, ja? Dus eerst haalden ze dan de saus weg. Dan konden ze weer een lasagneblad weghalen. Dan moesten ze weer een laag saus vanaf enzovoort. Totdat ze dus helemaal onderaan waren. Alleen, ja, daarna hadden ze dus een hele berg met saus over. Ja. En die hebben ze nou weer terug aangebracht eigenlijk tot wat nu het Jammerdal is. Ja, ik begrijp dat ze eigenlijk hebben gegraven van daarboven tot hier en zelfs nog... En zelfs nog nog dieper. Want ja, alle plassen die hier zijn, die zijn nog veel dieper dan de paden waar we nu op staan. Verderop zijn stukken die zijn wel 20 meter diep. Ik heb hier nog weer een ander soort hoogtekaart. En je kunt hier heel mooi zien dat ze bijvoorbeeld dat materiaal wat ze niet konden gebruiken, dat werd hier in waaiers aangebracht. Dus je ziet hier ook allemaal gekke hoeken, ja, die van nature natuurlijk niet voor kunnen komen. Dat is allemaal het materiaal dat ze weer terug hebben aangebracht in het gebied. Ja. Dit zijn loopgraven uit de Tweede Wereldoorlog. En je ziet hier een hele strakke lijn. En voorbij die lijn is geen loopgraven, want dat gebied hebben ze dus helemaal afgegraven. Na de oorlog afgegraven. Ja. En de klei ging dus naar Tegelen voornamelijk. Ja, naar Tegelen, daar komt de naam ook vandaan. De Romeinen noemden het al Tiglia. Ja, er werd dan met een klein spoortje richting de Maas gebracht. Nou, ik heb hier dus een handje met saus. Ja, lekker. Dit is dus wat er overblijft. Ja, en dan zien we dus kiezels, grof zand. Ja, eigenlijk alle lagen waar ze dus niks mee konden. Ja. Dat werd na de hand weer terug in het gebied gebracht. En ook een beetje zo neergelegd dat het voor ons als natuurbeheerders logisch en praktisch was. We kunnen eigenlijk niet verder door de acacia-struiken die hier staan. Want die hebben ontzettende... Ja, die hebben allemaal dorens. Dat is een erg vervelende plant. Het is een exoot. Die komt oorspronkelijk uit Afrika. En die is al eeuwen geleden geïntroduceerd in Europa. En waarschijnlijk aan het einde van de middeleeuwen ook in Nederland. Hij staat normaal in de Sahel. Dus in een veel drogere omgeving. Ja, hier heeft hij veel meer vocht. Dus hij kan veel sneller groeien, veel sneller voortplanten. Ja, en dan zie je gewoon dat het al heel gauw... echt gaat woekeren. We hebben hier een projectje gedaan waar we bijenwandjes hebben gecreëerd voor solitaire bijen. Dus die hebben een plekje nodig waar mooi de zon de hele dag op staat, lekker warm. En dan het liefst lekker zanderige grond. En dan komen deze boompjes. En dan komen nou net deze boompjes op, waardoor dus eigenlijk, nu kunnen we de bijenwandjes nog zien. Ja. Maar straks als de acacia in het blad staat, dan komt er eigenlijk geen zonlicht meer op onze bijenwandjes. Ja. Dus dit is ook weer zo'n plek waar we dan dus als natuurbeheerder moeten gaan ingrijpen. Om ervoor te zorgen dat die inheemse solitaire bijensoortjes, dat die dus nog steeds een thuis hebben hier. Hier zie je ze, dus allemaal kleine gaatjes waar dan dus insecten in zitten, waar ze een holletje in kunnen maken. En die bijen hebben echt dat zonlicht nodig? Ja, die hebben dus echt vooral ook die warmte, dat is vooral het belangrijkste. Want in dat holletje moet het gewoon lekker warm zijn voor de eitjes. Ja, en straks dan zit het allemaal vol met blad. Ja, en dan is het gewoon alleen maar schaduw. Dus ja, dan verliest het bijenwandje zijn functie.